De Succubus. En de Big Boy. Dit is het nijste van het nijste knalvuurwerk en het zwierste van het zwierste. Levensgevaarlijk en dus illegaal. Nou, dit vuurwerk is landelijk aangetroffen. We hebben het in het noorden nog niet aangetroffen, maar je kan er natuurlijk op wachten dat we dat hier in het noorden ook krijgen. Op deze site is te zien dat er in Friesland volop handelen wordt in illegaal vuurwerk. Ook in het nije zwieren knalvuurwerk. Hield niet meer wordt het illegaal verkocht via internet, op Wikileaks fora en social media. Het keepje kan nevens de politie gevaarlijk wezen. Men heeft een afspraak met een handelaar, vuurwerkhandelaar. Ze komen op de plaats van overdracht en dan worden de mensen die het besteld hebben beroofd van hun geld. Dat gebeurt ook. Dus eigenlijk bestellen ze het dan niet bij vuurwerkhandelaren, maar gewoon bij criminelen? Nou ja, dat zou je zo kunnen zeggen. Hè. Mensen die zich voordoen als vuurwerkhandelaren. Een afspraak maken op locatie voor de overdracht van het vuurwerk. Geen vuurwerk leveren, maar wel de mensen beroven van hun geld. De eind van het jaar komt dichterbij. Het besluit dat de politie weer druk dwaande is met de opsporing van illegaal vuurwerk. Ze speuren op internet, maar loeken ook tips naar van burgers om mogelijke opslagplakken. Zodat we dit zo min mogelijk zien zullen.